Hey guys. Hallo, hallo, hallo. Ik ga eventjes snel live om het met je te hebben over dat het toch echt wel super, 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 super stom is dat ik nu ook nog een iPhone wil. Wacht even, ik loop hier aan de weg. Ik had net natuurlijk weer gepost over welke iPhone ik wil en zo van die juicy energie van welke zal ik dan nemen, weet je, stel. Als dit ook mogelijk is, welke zou ik dan nemen? En dan krijg je allemaal reacties, ook privé, weet je wel, van die pb'tjes of appjes of van mensen die zeggen van ik heb daar echt wel oordelen op zitten en super zelfreflectief, dus helemaal prima. Maar ik wil daar gewoon even over zeggen. Oh, het is hier wel heel druk. zo van, oké, maar wat als alles mogelijk is? Wat als het hele leven gewoon één grote candy story is? En we alles mogen uitkiezen wat we graag willen hebben. Wat als er overvloed is? Wat als er werkelijk genoeg is voor iedereen? Wat als er gewoon duizenden, duizenden, duizenden iPhones beschikbaar zijn? En het enige wat je hoeft te doen is vragen. Je hand openen en zeggen, hey, weet je, doe mij er maar één. Wat als het zo werkt in het universum? Dat je alleen maar hoeft te zeggen, ja, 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 ik wil dat wel ontvangen. En we zijn zo gewired. Mensen, kindjes die vragen worden overgeslagen. Het is slecht om te vragen. Je mag niet verlangen. Foei, foei, foei. Wie denk je wel niet dat je bent? Als jij meer hebt, als jij meer neemt, dan is er minder voor anderen. We zijn allemaal geïndoctrineerd om op een bepaalde manier te denken over het leven en hoe het leven in elkaar zit. Maar wat als het gewoon helemaal niet zo werkt? En dat is zo revolutionair. Dat is gewoon zo van de ontdekking dat de aarde rond was in plaats van plat. Weet je, what the fuck? Dat kan er gewoon niet in als je je hele leven denkt dat de aarde plat is. En je moet iemand gaan wijsmaken dat de aarde eigenlijk rond is. Dus als je je hele leven gelooft in tekort, je hele leven bent opgevoed met... je moet echt hard werken voor je geld. Hard werken is heel zwaar. Het moet heel zwaar zijn voor je om hard te werken, want anders verdien je het niet. Oké, maar wat als de aarde rond is? Wat als werken gewoon plezierig mag zijn? Wat als het leven een grote speeltuin is? Waar je gewoon doorheen mag wandelen en je alles mag nemen waar je zin in hebt. Omdat er gewoon genoeg is voor iedereen. En er is genoeg voor iedereen als jij je ervoor durft te openen. Als je überhaupt durft te verlangen. Durf je te voelen hoe het zou voelen om gewoon die fucking goudroze iPhone 7 Plus te hebben. En te voelen hoe zou het zijn om daarmee te bellen. En om daarmee te filmen en de wereld daarmee aan jullie te mogen laten zien. Oh. Ja, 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 ja. En dat bedoel ik ook met dus die creatiekracht die voor mij heel gelinkt is aan seksualiteit. Wat niks met seks te maken heeft, maar aan die orgastische energie, zeg maar, van... Oh, ja, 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 ja. Wat als alles mogelijk is? Wat als ik dat mag ontvangen? Gewoon in mijn lijf mag voelen hoe dat zou voelen. Die bruisende energie toelaten. Dus ja, ik wil je gewoon nog een keer even uitnodigen om te onderzoeken, weet je, die... Oordelen die natuurlijk ook in mij zijn. Ik denk natuurlijk ook, jeetje Chris, je hebt al zoveel ontvangen. Ga je nou nog meer vragen? Wie denk je wel niet dat je bent? Oh ja, en wat ook zo mooie was, is iemand die wilde mij dus supporten om naar Thailand te gaan. En hij zei van, ja, ik hoef niet mee te doen met de Sexy Tribe, maar ik geloof gewoon in jou. Ik vind het gewoon leuk dat je naar Thailand gaat en ik wil jou wel sponsoren. Dus hij zegt van, ja, wat ga je doen? Waar ga je heen? En ik vertelde er zo wat over. Hij zegt, oh, maar nee, maar ik dacht dat je echt zou gaan afzien daar. Dus ik dacht dat je zou gaan afzien en weet je wel, op rieten matjes slapen op de grond. En ik dacht dat je zou gaan afzien en daar wilde ik je wel in steunen. Maar je gaat gewoon naar een luxe resort. Er wordt gewoon een hele villa voor jullie afgehuurd met een privé zwembad en een privé strand. Nee, ja, nou, ik weet niet of ik dat wel wil supporten. What the fuck? Je wil geen luxe supporten? Waarom niet? Waarom niet? Ja, prima. Het maakt niet uit. Je hoeft me niet te supporten. Maar ik bedoel dus het oordeel op luxe. Op overvloed, op er is genoeg. Mogen we dat loslaten? Zoals Merlijn Wolsing zou zeggen. Overal waar ik een oordeel heb op luxe en overvloed, mag ik dat ontcreëren en vernietigen. Pok, pot. Weet je, klaar ermee. Gooft, weg. Gewoon nee, gewoon niet meer. Dus even alles wat je mij ziet doen is ook mogelijk voor jou. En ik had vannacht, heb ik weer fantastische gesprekken gehad met mijn moeder en mijn zus daarover. En ik heb daar ook alweer een post over geschreven die ik straks wel even ga delen. Maar... zo van, durf je te vragen? Soms, op een gegeven moment werd het gesprek een soort van ingewikkeld. Van, oh ja, moeilijk, moeilijk, hoe moet het nu? En dan ga je dus in je hoofd nadenken over hoe. En hoe is altijd een vraag van het hoofd. En het hoofd die wil alles controleren en alles bedenken. En alles denken, hoe moet het, hoe moet het, hoe moet het? Maar als je dus in je hart durft te droppen, in je lichaam durft te zakken. En in je hart durft te voelen en het verlangen durft toe te laten. En durft te vragen... Aan het universum, aan de kosmos, aan iets wat zoveel groter is dan wij. We hoeven niet in ons eentje te doen.
Wij zijn een soort van instrumentje en wij kunnen ons afstemmen op dat wat groter is. En er staan enorme krachten tot onze beschikking. Dus wat als we gewoon vragen, hoe mag dit mogelijk worden, zoals Maatje Koper mij heeft geleerd. Hoe mag dit mogelijk worden? Laat het me maar zien, ik weet het niet. Geef me de inspiratie, geef me de inzichten. Mag ik de inzichten ontvangen? Mag ik de flow ontvangen? Mag ik de inspiratie ontvangen? Hoe mag dit mogelijk worden? Ik weet niet hoe ik een iPhone 7 Plus ga regelen in 1 week. Want dan vertrek ik al. Terwijl die fucking 1000 euro kost en ik geen abonnement kan nemen en weet ik veel wat. Geen idee. Ik weet wel, iemand heeft al aangeboden om het geld mij te lenen. Nou, ik weet niet of ik dat ga doen, maar weet je, hoe mag dit mogelijk worden? Misschien valt er wel een van een vrachtwagen, misschien geeft iemand mij er wel een, ik weet het niet. Mijn hoofd kan het niet bedenken. Maar als ik in elk geval durf te verlangen, mijn hand durf te openen, weet je, om te ontvangen. Als ik alleen maar zo, nee, ik mag dat niet. What the fuck, ik durf te verlangen, ik open mijn hand. En daarin dus ook vrij zijn van het resultaat. Als er geen iPhone 7 Plus komt, ook prima, weet je, ik verlang gewoon vol in dat verlangen staan. Zonder uitreiken, zonder terughouden. Dat is waar tantra, dat is echt de essentie van tantra voor mij. En dat oefenen in het vrije, maar dat is, tantra gaat over het leven. Het is een manier van in het leven staan. Vol verlangen, zonder uitreiken, zonder terughouden. Durf je te verlangen. Durf je hart te openen voor, wauw, wat zou ik nou echt het allerliefste willen? En dat is de weg van creatie. Durven verlangen, dan gaan voelen hoe dat zou zijn als dat verlangen gerealiseerd wordt. Vervolgens komen er alle blokkades op, alle angsten, alle oude overtuigingen, die bewust gaan registreren. Niet als de waarheid, maar van, goh, interessant, er komt een overtuiging op, een oordeel op. Ik mag geen iPhone 7 Plus ontvangen, of het is stom, of het is een overbodige luxe, of weet ik veel wat. Oké, dankjewel, overtuiging dat je er bent, mag ik die ontcreëren en vernietigen? Dan komt er een ruimte en in die ruimte ga je een nieuwe realiteit creëren. Namelijk, ik ben het waard om liefde te ontvangen. Ik ben het waard om een iPhone 7 Plus te ontvangen. Ik hou van luxe, ik hou van overvloed. Er is genoeg voor iedereen. Voilà. En dan, ploep, stuur je dat het universum in en wordt het gecreëerd. No problemos. Dat moest er even uit gewoon. Want, weet je, je kan mij veroordelen. Maar alles wat ik doe is voor jou ook mogelijk. En ik wil gewoon dat iedereen in overvloed leeft. Iemand zegt iets. Ik ga dat even lezen. Als je iets wilt delen of zo, typ het even. Ik ben er nog even en dan ga ik zo weer offline. Je zegt, wat ik mooi vind is dat je zegt vol in het verlangen staan, maar het ook oké vindt dat je het niet krijgt waar je naar verlangt. Maar ben je dan niet teleurgesteld als je iets dagenlang verlangt en het niet krijgt? Ik ben benieuwd hoe je daarover denkt. Dat zou ik denk ik wel hebben als ik iets erg verlang en niet krijg. Ja. Dus, maar dan gaan we dus ook dat wat we verlangen beperken aan tijd. En dus dat is weer de mind die gaat zeggen, wanneer komt het nou? Het is er nog steeds niet. Ik heb het nog steeds niet gekregen. Waarom is het er nog niet? En voor mijn gevoel gaat het dus ook om de realisatie van dat er soort van parallele werkelijkheden naast elkaar bestaan. En in die andere werkelijkheid is het er al. Zoals Abraham Hicks zegt, het is al in je vortex. Het feit dat je het verlangt, betekent dat het er voor jou al is. Anders zou je het überhaupt niet verlangen. En ja, dit heb ik allemaal. Dit soort uitspraken zijn allemaal Maatje Koper, Maatje Koper, Maatje Koper. Dus even reclame voor haar. Dat heb ik echt van haar geleerd. Even kijken. Dus, maar dat voel ik nu ook echt zo. Van het is er al, het is er al, het is er al. En dat vertrouwen. En de enige reden dat het niet in mijn leven is, dat het nog niet in deze realiteit gemanifesteerd is, is dat ik nog niet bereid ben geweest om het te ontvangen. Dus blijkbaar zit er iets tussen mij en de realisatie in. En het enige wat ik hoef te doen is me bewust worden van die blokkade, van die dam, zeg maar, zodat die rivier kan stromen. En soms kan het ook zijn dat je gewoon wat geduld mag hebben. Dus zoals mijn zus, die heeft nu een investeerder nodig van 1 miljoen. Ja, misschien niet van de een op de andere dag dat die er is. Misschien ook wel. Het zou kunnen, weet je. Als wij bereid zijn om dat te geloven, zou het kunnen. Maar sommige dingen hebben gewoon even tijd nodig om gerealiseerd te worden. En die shifts in ons lijf te maken. Dus teleurstelling over dat iets er nog niet is. En het resultaat loslaten betekent dus niet dat je de stekker eruit trekt. Of dat je denkt van dat je het opgeeft. Het is geen opgeven. Het is gewoon zeker weten, 100% vertrouwen, dat waar je naar verlangt gerealiseerd gaat worden. En dan maakt het niet uit hoe en wanneer precies. Want je weet, het komt sowieso. Dus ja, je laat het resultaat los. Omdat je vertrouwen hebt dat het er sowieso gaat komen. Ja. Does that make sense? En dagenlang verlangen. Dus het is ook
Dus ja, je kan verlangen, dus dagenlang verlangen van, oh, ik verlang het, maar het is er nog niet. Oh, ik verlang het, maar het is er nog niet. Oh, ik verlang het, maar het is er nog niet. Maar het gaat er juist om dus genot te vinden in het verlangen zelf. Dus die extase van verlangen te voelen. Ik voel in mijn hele lijf nu de bruisende energie van, oh, ik verlang naar een iPhone. Oh, ik verlang naar een iPhone. En die, oh, die trilling van verlangen, die is orgastisch, die is extatisch. En die is gewoon heerlijk vervullend om te voelen. Het kan me echt geen fuck schelen of die iPhone wel of niet komt. Gewoon echt niet. Ik vind het gewoon heerlijk, bruisende energie, om te verlangen. Oh, wat kan ik nog meer verlangen? En dan komt het gewoon in mijn leven zonder moeite. Echt zonder moeite. Dat je echt denkt van, huh? Ik heb er helemaal geen moeite voor gedaan. Oké. Easy. Kan het echt zo makkelijk zijn? Bart van Dussen, je zegt, is er een verschil tussen verlangen en verwachten? Ja, dat denk ik wel. Want in verwachten zit voor mij een soort van righteousness. Hoe zeg je dat? Rechtvaardigheid of zo. Van, ik verwacht dit, want ik heb hier recht op. En daarom eis ik het op of zo. Voor mij zit daar een in. Ik verwacht dat. Ik heb dat nodig. Ja, dus verwachten zit een hechting ook aan het resultaat. Je verwacht dat. En verlangen voelt voor mij, maar kijk hoe het voor jezelf voelt. Verlangen voelt voor mij, daarin zit voor mij de expansie, zeg maar, van waar tantra over gaat. Expansie, ruimte, ruimte, ruimte. Verwachten maakt het voor mij klein en verlangen maakt het voor mij groot. Maar what's in a word, weet je? Als het voor jou, als het maar groot voelt en vrij voelt en zonder, ja, toch, ja, zonder verwachting. What else? Ja, dus ik begon met de iPhone 7 Plus. Het is maar een vormpje, het is maar een symbooltje. Een grapje die ik even zo het universumpje inslinger. Om ook al die oordelen die we hebben naar de oppervlakte te krijgen. Om daar bewust van te worden. Hoe denken we er eigenlijk over? En weet je, als die oordelen of die meningen jou dienen in je leven. Als jij echt denkt, nou ik wil geen iPhone 7 Plus, want die luxe is stom en dat veroordeel ik en dat vind ik prima. Prima, geen probleem. Maar weet je, wat als het mogelijk is? Wat als er genoeg is voor iedereen? Wat als er overvloed is? Wat als er 1000 iPhones nu in de lucht hangen die allemaal bij ons terecht willen komen? Ja. Maar wij zitten in onze veroordeling. Judith, jij zegt juist in mezelf toestaan het echt te mogen willen is echt magisch. Super veel leuker dan telkens maar denken dat kan niet. Of ja, ik wil wel, maar het kan niet. Zo heb ik jarenlang gedacht en heeft mij dat geholpen? Nope. Ja, jij snapt die shit. Ja, zo denk ik precies over. Het is gewoon lekker om zo positief te denken. Ook veel leuker. Bij alles denken, het kan niet, het is moeilijk. Al die overtuigingen creëren onze werkelijkheid. Dus als we denken, het is moeilijk en het kan niet, dan is dat wat we creëren. Want hoezo, weet je, dat kind in ons, die wil spelen, die wil creëren. Maar als wij de hele tijd tegen dat kind in ons zeggen, ja, kan je je voorstellen dat je dat tegen een kind zegt? Een kind heeft een droom of een verlangen en jij zegt, ja, dat is wel heel moeilijk. Ja, daar is geen geld voor. Ja, dat kost heel veel tijd en heel veel moeite. Oh, daar kan ik eigenlijk niet om vragen. Dat ga je toch niet zeggen tegen een kind dat verlangt. Dus het gaat ook om die vreugde van dat kind weer toe te laten. En het kind in ons weer te laten spelen in het universum. Van, oh, wauw lieverd, verlang je dat? Ja, ja, laten we dat gewoon verlangen. Laten we daar gewoon voor gaan. En dat is magie inderdaad. De magie van creatie. Mark zegt, wauw, dat is ook soefisme. In the longing is the fulfillment. En dan nieuwsgierig zijn naar hoe de ene haar manifestatie vindt. Oeh, die is diep. Klinkt echt poëtisch en mooi. Gaaf, fijn dat je dat deelt. Ja. Ja, die nieuwsgierigheid inderdaad. Die... Ja, nieuwsgierigheid, dat is echt een mooi woord. Hoe mag dit mogelijk worden? En wetende dat die ene, God of de liefde of de kosmos of het universum, niet liever wil dan dat al onze verlangens gerealiseerd worden. Daar zijn we voor, weet je. Dat is het wil via ons geboren worden. Dus het is de bedoeling dat het gemanifesteerd wordt. Anders zou dat zaadje van het verlangen nooit in ons geplant zijn. Die realisatie heeft me ook zo geholpen. Het feit dat ik dit verlang, betekent dat het gerealiseerd wil worden via mij. En misschien duurt het nog even, of weet ik veel wat. En misschien kan ik zelf helemaal niet begrijpen op welke vorm en welke tijd en welke manier. Ik had nooit kunnen bedenken dat ik naar een tantra training in Thailand zou gaan. Ik heb wel gevoeld dat ik een verlangen had om meer te leren over tantra. Om in een soort van diepe devotie practice te zijn en om mijn spiritualiteit te verdiepen. Dat kon ik verlangen, maar dat het zo snel in deze vorm gemanifesteerd zou worden, had ik geen flauw benul van. Ik weet wel dat ik dagenlang in mijn dagboek heb geschreven van, oh, ik verlang dit, ik verlang dit, ik verlang dit, ik verlang dit, hoe mag dit mogelijk worden? En op een dag zat ik, en ik heb gevraagd, mag ik de inspiratie ontvangen, mag ik het inzicht ontvangen? En op een dag zat ik gewoon achter mijn laptop en trrr, heb ik die tekst eruit geknald en op Facebook geflikkerd. En binnen een week had ik 3500 euro binnen. Geen idee, it's just happening.
Dus in die overgave te leven, in dat verlangen te leven. Dina zegt, ben je ook aan het vechten in je hoofd met de negatieve en positieve gedachten? Het lijkt wel pingpongen. Nou, voor mij voelt het niet als vechten. Want als het een gevecht wordt, dan zit ik dus te vechten in een contractie. Dus ik zou veel liever lief hebben willen zeggen. Dus al die kleine monstertjes die zich aandienen, al die gedachten, al die overtuigingen. Ik zie ze dan als kleine, van die kleine monstertjes en zeg, oké, kom maar op mijn schoot, kom maar in de liefde. Dus al die schaduwstukjes, die willen mee in deze stroom van liefde. Dus ik ga er niet tegen vechten. Ik ga zeggen, hey, hallo, daar ben je weer. Dankjewel dat je komt om mij te beschermen. En ik weet dat het altijd nodig was om mij op die manier te beschermen. Weet je, we gaan nu gewoon heel voorzichtig een heel klein stapje zetten. Dus het is ook een kindje dat mijn liefde nodig heeft. En dat misschien ook zegt van, oeh, mag het iets voorzichtiger? Oké, ja, dit is wel echt even heel spannend. Ik snap dat je nu even al deze angstgedachten in mijn hoofd moet maken. Oké, we gaan even iets langzamer. We gaan samen even een stapje zetten nu. Dus ik ga proberen daar liefdevol mee om te gaan en niet er tegen te vechten. Want dan wordt het zo'n zwart-wit verhaal van ik tegen mijn negatieve gedachten. Terwijl die gedachten hebben ook een functie en die willen ook mijn liefde ontvangen. En willen ook mee in die kosmische liefde. Judith zegt echt hoor, ik zat eens huilend in de auto en ik wilde verhuizen. Jarenlang zei ik, ja maar dat kan er niet, want bla bla bla. Gewoon ja zeggen naar alles wat ik werkelijk wil. Ik ben er al een tijd zo blij als een kind waar jij het over had. Ja, precies. Ja, en weet je wat het is? Ook met die Thailandreis. Want jij zegt dat ja zeggen, dat is zo belangrijk. Want inderdaad, ik kan wel heel lang verlangen en tegelijkertijd denken, ja maar dat is niet mogelijk. Ja, verlangen, dat is niet mogelijk. En op het moment dat ik echt het besluit had genomen, ging ik er ook op die manier over communiceren. Ik had echt 0 euro en ik zei, ja, maar dit is wat ik wil. Ik besluit dat ik ga en jij kan met me meegaan of niet. Ik had gewoon innerlijk besloten, dit is wat er gaat gebeuren. En die power is super groot en dat is ook die magische manifestatiekracht. Het besluit nemen, ja, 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 ik ben bereid om dit te ontvangen. En totdat je dat besluit kan nemen, zou ik dus eigenlijk gaan bidden of gaan de vragen gaan stellen van aan weet ik veel wie, kosmos, universum, God of engelen, whatever. De vragen stellen van hoe mag dit mogelijk worden? Ik merk dat ik niet echt een besluit kan nemen. Kun je me helpen om besluitvaardiger te worden? Kun je me laten zien? Kun je me inzichten en inspiratie geven om helderder te zijn over wat ik verlang en daar me 100% aan te committeren? Wil je me helpen om ja te durven zeggen? Whatever. Dus eerst dat, die flow te gaan creëren. En wat je net zei over die negatieve gedachten. Het gaat gewoon echt regenen hier. Ah, ja, regen. Die gedachten, zeg maar, in het begin, het voelt voor mij ook als een momentum, zeg maar, opbouwen. Dus je hebt een wiel dat draait en dat draait al je hele leven bijvoorbeeld één kant op. En dat wiel dat draait, dat draait, dat draait, dat draait. Met al die negatieve gedachten. Dat kan allemaal niet, het is allemaal moeilijk, bla bla. Omdat, eerst ga je dus dat wiel stopzetten. Eerst ga je hem vertragen, ga je hem stopzetten. En dan komt hij tot stilstand. En dan ga je hem de andere kant op draaien. En dan gaat hij Dus dat momentum opbouwen. In het begin gaat het lastig. Het is moeilijk om die negatieve gedachten af te remmen. En er bewust van te zijn. En ze om te draaien en te clearen. In het begin kost dat wat meer tijd en meer energie. Ik kan echt dagenlang, elke dag, urenlang bezig zijn. Alleen maar met gedachten clearen en ze loslaten en ze loslaten. En mezelf lief hebben. En dat is voor mij gewoon de belangrijkste practice. En dus in het begin duurt dat wat langer. En dan gaat dat momentum lopen en dan gaat het steeds sneller en dan kom je dus iemand, Bentinho Massaro, hoe heet die gast, die noemt het ook wel accelerated living. Dus er is een acceleration, een versnelling die dan plaatsvindt. Mark zegt, ik merk dat ik vaker bijvoorbeeld naar een liefdespartner verlang, maar door er te veel mee weg te zijn merk ik ook dat het juist niet naar me toe komt en dan leef ik niet meer naar verwachtingen, maar wel vanuit verlangen. Ja, ik kan me dat voorstellen. Ik ben ook wel bezig met liefde en relaties en wat ik daar graag in wil manifesteren. Oeh, lekker rolletje hier. En ben jij dan misschien degene die het voor de plezier? En dan ga je heel veel
zo beter? Oeps. Is het nu beter? Ik heb geen ontvangst in mijn holletje. Horen jullie mij nu wel weer? Ja, oh shit, ik had echt mijn vinger op mijn microfoon. Oepsie. Vanaf waar? Mark. Oh, dat was het laatste stukje, dat valt mee. Over de liefdespartner. Ja, ik zei van dat als ik dus iets ga verlangen en creëren. Eerst is er een flow en is er extase. Vervolgens komen die angstjes op. En die oude overtuigingen waarom het niet mogelijk zou zijn. En dan gaat het ego daarmee aan de haal. En gaat hij heel hard presteren en zijn best doen om het mogelijk te maken. En dan kom je dus weer in de contractie. Dus het gaat steeds maar om van opmerken. Waar ga ik mijn best doen? Waar komt de spanning en stress en mindfucks? En het enige wat ik dan doe is alles weer loslaten. En eerst weer focussen op in alignment komen met mezelf, met de kosmos. En in flow komen. En wat mij helpt is om gewoon dingen te doen waar ik heel blij van word. En het liefst algemene dingen wat niks met datgene heeft te maken wat ik aan het creëren ben. Dus gewoon lekker een wandeling maken, onder een boom zitten, lekker schrijven, lekker een boek lezen. Of gewoon lol maken met mensen, naar een concert gaan, naar de sauna gaan, weet ik veel. Gewoon flow, gewoon lekker weer plezier maken in het leven. En wat ik van Abraham Hicks heb geleerd is om dan te focussen op appreciation voor algemene dingen. Dus zij heeft zo'n filmpje waarin ze dan zegt, oh, I love my pillow, I'm so happy with my pillow, my pillow just feels so good to me. Dus om op die manier weer in de love vibe en in de flow te komen en niet zo in die contractie zitten van, ah, als het nu maar wel komt en wat als het wel of niet komt. Nee, gewoon te focussen op dat wat goed voelt en mij goed voelen, dat is het allerbelangrijkste. Want als ik me goed voel, dan stroomt het en komt het allemaal vanzelf. En zodra ik me niet goed voel, dat op te merken, oké, en weer terug naar alignment. Wat heb ik nodig om mij af te stemmen en om afgestemd te zijn? Kijk hoor. Even scrollen. Ja, wat ik... Oh ja, daarover trouwens. Ik heb ooit een keer een truffelceremonie gedaan. Waar je dus paddo's eet ceremonieel met de intentie om daar een vraag aan te stellen. Of ja, contact te maken met God. En wat ik daarin had ervaren is dat ik op een gegeven moment kwam ik zo weer een beetje terug uit die reis. En kwam Christa weer online. En toen had ik een gesprek met God eigenlijk. En God, ik voelde zo van... Oeh, echt heel veel lawaai nu. Ik had een gesprek met God en ik voelde zo mijn egootje helemaal excited zijn van... Oh God, ja, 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 ik wil voor je werken, ik wil voor je werken. Ik ga echt heel hard mijn best doen om het allemaal heel goed te doen. En wat wil je dat ik ga doen? Vertel me je plan, wat moet ik gaan doen? En God die moest glimlachen en God zei, ach lieverd, ik heb echt grootste plannen met jou. Maar als ik jou dat nu allemaal zou gaan vertellen, dan zou je het echt gewoon jinxen. Want dan zou je het gewoon helemaal weer gaan controleren met je mindfucks. En dus God heeft gezegd van, weet je lieverd, ik laat jou stap voor stap zien wat de bedoeling is. En je krijgt van mij de eerstvolgende stap. En vertrouw maar dat er een groot plan achter zit. Maar doe alleen de eerste stap die ik je nu geef. Die ik je nu laat zien. En vertrouw op mij. Want als ik je alles ga laten zien, dat kun je gewoon niet bevatten hoe groot dat is. En dan ga je helemaal in paniek raken. En dan ga je het helemaal als een kip zonder kop rondrennen om het allemaal zo goed mogelijk te willen doen. Weet je wat, ik geef je alleen de eerste stap. Is veilig, is klein, is goed voor jou. Ik zei, oké, okay, God, is goed. Yay, en ik ben weer naar beneden gescrolld. En Mark zegt, je zei iets heel nuttigs. Heb ik nu weer iets heel nuttigs herhaald? Ik hoop dat het te verstaan was. En Mark zegt, heerlijk, eerst inner alignment, love it. Ja, ja. Dit gewoon, deze flow, deze extase. En dan hoef je dus ook niks te bedenken met je hoofd, geen plannen te maken. Ik had niet bedacht dat ik hier nu een livestream zou gaan doen, want het regent. Ik heb net 2,5 uur in de trein gezeten en ik was gewoon geïnspireerd. En ik druk die knop in over de iPhone en nu ben ik alweer een half uur of zo aan het praten. Dus oké, dit was het voor vandaag. Dankjewel voor het kijken. Tenzij iemand nog iets over wil delen of vragen. Mag je ook altijd later doen, dan ga ik gewoon weer een nieuwe livestream maken. En ja, laat die iPhone maar naar me toe komen, zou ik zeggen. No problemo. Ik denk dat ik de goudroze wil. Daar word ik wel heel blij van namelijk. Welke wil jij? Welke iPhone wil jij? Of wil je geen iPhone? Wil je een andere telefoon? Wat wil jij eigenlijk? Misschien kan je dat nog even delen. Wat is jouw verlangen? Wat wil jij graag ontvangen? Een iPhone of een kusje. Ja, ik ga nog even wachten tot jullie dat ook even kunnen delen.
Ondertussen, dankjewel lieve boom. Mwah. Voor het schuilen met je mooie bloemen. Kijk, oeh, de ruikt ook heel lekker. Oh, heel lekker. Over alignment gesproken. Getting into alignment. Smell the flowers. Oh, goddelijk. Serena, jij zegt ik wil heel graag een hele fijne stageplek vinden. Oké, dan ben ik benieuwd wat voor stageplek. Wat is een fijne stageplek? Je moet het universum toch precies vertellen. Exact wat je wil. En dan al die details ook weer loslaten. Maar vooral van wat zou het voor jou heel fijn maken? Hoe zou het voelen? Hoe zouden de mensen zijn? Hoe zouden de contacten daar zijn? Welke kleding zou je dragen? Hoe ver moet je reizen? Ga je op de fiets of ga je lopen? Wat is een fijne stageplek? Bas Bakker zegt liefde! Jee. Nou hier, mwah, liefde voor jou. Hoe ziet die liefde eruit? Hoe wil je je voelen? Hoe voel je als je de liefde zou ontvangen? En ga daar eens over schrijven. En delen. En ja, schaamteloos delen. Dit is wat ik verlang. Deel je verlangen met mensen om je heen in je omgeving. Dina zegt, ik wil de titel NMD behalen. Hans zegt, je bent grappig. Ben ik grappig? Wat leuk, dank je. Bas zegt, liefde van iemand die te vertrouwen is. Vertrouwen is goed beschadigd. Dus je wil je vertrouwen. Dus je hebt vertrouwen. Ik heb vertrouwen in de liefde. Nice guys. Waar verlang jij naar? Deel het nog even hieronder. Want dan gaan we het samen de kosmos ingooien. And it's gonna happen. We are opening up in sweet surrender to the luminous love light of the one. We are opening up in sweet surrender to the luminous love light of the one. We are opening, we are opening, we are opening. We are opening. Dat was mijn regendanslied. Ik ben bijna thuis. Hele fijne dag, liefies. Mwah.